Beste mensen, we mogen ons welkom weten hier in het heiligdom van Sint-Jozef in Smacht, Venray. De enige bedevaartsplaats van Sint-Jozef in Nederland en dat al sinds 1699. Toen besloot de kasteelheer van Makken, Bouwens van der Booien, samen met de pastoor van Venray om hier een kapel te bouwen. De afstand naar de grote kerk van Venray was te groot en men wilde graag een kapel ter ere van Sint-Jozef. 1699, de kapel kwam er ook onmiddellijk en eigenlijk sindsdien, onophoudelijk, onafgebroken, vinden mensen hier hun toevlucht bij Sint-Jozef. Het kleine kapelletje langs de rand van de weg wordt dagelijks door zeer velen bezocht. Mensen komen hier om een kaars aan te steken, om even stil te worden bij Sint-Jozef of ook om bij het Allerheiligste hier in de kapel te bidden. Sint-Jozef wordt al vanaf het begin hier vereerd en aangeroepen om een drietal bedes, namelijk om een gelukkige levensstaat. Zeer vele jonge mensen vonden en vinden de weg naar het kapelletje van Sint-Jozef om te bidden voor een goede partner in het leven en vooral ook om een gelukkig huwelijksleven. En ze spiegelen zich daarbij natuurlijk aan de liefde tussen Maria en Jozef en aan het voorbeeld dat zij ons geven. Sint-Jozef wordt hier ook vereerd als patroon van het christelijk huisgezin, behalve dat de paus dit jaar heeft uitgeroepen tot een jaar ter ere van Sint-Jozef, is het ook een jaar van het christelijk gezin. De liefde van Maria en Jozef, hun zorg voor het kind Jezus, dat alles draagt eraan bij dat we heel bijzonder ook dit jaar hier deze plek van Sint-Jozef toewijden om hier inspiratie en verhoring te vinden voor alle gebeden die de vele gezinnen die naar Sint-Jozef in Smacht komen, die men hier neerlegt. Bijzonder ook aan het beeldje van Sint-Jozef. Jozef wijst Jezus de weg door het leven. Jezus zelf zal later zeggen, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Maar hier mogen we toch ervan uitgaan, Sint-Jozef heeft hem als klein jongetje de weg gewezen door het leven. En Jezus zal ongetwijfeld bij zijn verkondiging van het evangelie vaak gedacht hebben aan het goede voorbeeld dat zijn vader, zijn voedstervader, hem heeft gegeven. Sint-Jozef, patroon van een christelijk huisgezin. En ten derde wordt Sint-Jozef hier bijzonder vereerd als patroon van een zalige dood. Wat is een zalige dood? We verstaan onder een zalige dood het mogen sterven, het mogen afscheid nemen van deze wereld in het vaste geloof en het volle besef dat we niet alleen zijn, maar dat we mogen rekenen op de moederlijke zegen en bescherming van Maria, die ons als de sterren der zee de weg wijst door het duister heen naar het licht van het leven. En dat we ons ook in ons sterven, juist ook in ons sterven, gedragen mogen weten door de goede herder. Die ons als verloren schapen op zijn schouders neemt en die ons veilig thuis brengt. Hier bij Sint-Jozef, die zijn leven lang heeft mogen vertoeven in de nabijheid van Jezus en Maria, bidden we om een goede, om een zalige dood. En eigenlijk, als we bidden om een zalige dood, vragen we ook om de genade van een gelovig, heilig leven. Want de nabijheid van Maria en Jozef hebben we nodig voor een goede dood, maar ook om goed, zinvol, waardig, christelijk in het leven te staan. Ontwaakt uit de slaap deed Jozef zoals de engel van de Heer hem bevolen had. Hij stond op en week in de nacht met het kind en zijn moeder naar Egypte uit. En nog op een andere plaats staat er in het evangelie, hij stond op, nam het kind en zijn moeder en keerde terug naar het land Israël. En ten vierde,
Hij vertrok met zijn gezin naar Galilea om zich in Nazareth te vestigen. Dat zijn eigenlijk de grote verhalen die het evangelie ons aanreikt omtrent Sint-Jozef. Wij zouden misschien geneigd zijn te zeggen ja, maar... En wij zouden inspraak eisen en precies willen weten wat de perspectieven zijn en dan een afweging willen maken. Maar Sint-Jozef zwijgt in al die omstandigheden. En hij praat niet, maar geeft met zijn leven antwoord op wat de Heer hem vraagt. En dat niet verdoofd of mechanisch of gedwongen, maar gehoorzaam. Immers, hij had het ook allemaal niet kunnen doen en zijn eigen gang kunnen gaan, maar nee, hij gehoorzaamt. Oeba, zouden wij zeggen. Gehoorzaamheid. Daar worden we kregelig van. Dat zijn we ook eigenlijk sinds de lagere school verleerd. We doen wel wat we moeten doen natuurlijk, tenminste als er eerst consensus over bereikt is, na stevig overleg. We polderen. We dulden geen bazen boven ons, hooguit nog op vandaag coaches. En wie springt er nog in de houding? Van hogerhand laten we ons niets opleggen. We gedogen het hooguit, tenminste als we er iets in zien of als we het idee hebben dat we er zelf beter van worden. De Heer uw God zult gij aanbidden en hem alleen dienen. Zo zet Jezus later het kwaad, de duivel, in het evangelie op zijn plek. Jezus valt niet voor de tirannie van bezit en macht en genot. In de woestijn wordt hij daartoe verleid, hoe herkenbaar voor ons allemaal. Maar Jezus gehoorzaamt zijn Vader in de hemel. Je zou je mogen afvragen, heeft hij het van Sint-Jozef of heeft Sint-Jozef het van hem? In ieder geval, gehoorzaamheid is hen allebei eigen. Het heeft misschien ergens iets weg van blinde volgzaamheid. Misschien is niemand wel volgzamer dan juist Sint-Jozef. Hij, kleine aannemer, gelukkig verloofd, met een mooie toekomst voor ogen. Hij wordt geconfronteerd met overspel. Zijn vrouw blijkt zwanger. Hoe moet hij het anders uitleggen dan overspel? Kinderen komen toch niet uit de hemel vallen, toch? De wet was duidelijk wat er moest gebeuren. Spelen met het leven is een kwestie van leven en dood. Dat gold de oorlog, dat gold alle onverantwoord gedrag met halsbrekende toeren. Dat gold ook in het Oude Testament de ontrouw, het overspel, dat het samenleven kapot maakt. De wet was er duidelijk over. Maar Jozef slaapt er eerst nog eens een nachtje over. Waarom? Wij zouden er bovenop zitten en onze kans schoon zien en onze gramschap. Maar Jozef gunt zich de tijd en de rust om eerst eens tot 10 te tellen, of 7 of 12 of welk heilig getal ook. Waarom? Het moet er bij hem ingezeten hebben dat hij van binnen voelde dat, hoewel hem groot onrecht was aangedaan, hij het ook allemaal een kans zou moeten geven. Of beter nog, dat hij God een kans zou moeten geven. Voor wraak of voor een mechanische uitvoering van de wet, daarvoor is morgen vroeg ook nog wel tijd. Om de zaken eerst eens van alle kanten te bezien en te blijven zoeken naar iets anders dan vergelding, is de stille rust van de nacht heilzaam. En ook als vrome gelovige, als gelovige Jood, zal Jozef zeker ook geweten hebben dat God hem wel duidelijk zou maken wat hij moest doen. In zijn vroomheid wil hij in gebed zijn doen en laten rijmen met wat God wil. En inderdaad, God gebruikt de droom om hem zijn plan te ontvouwen. En Jozef voegt zich in trouwe gehoorzaamheid. Een gehoorzaamheid die hem niet zijn vrijheid ontneemt,
maar die hem de liefde van zijn leven terugschenkt. En als je dat doorredeneert naar de Verlosser die mede daardoor geboren zal worden, dan schenkt die gehoorzaamheid hem en zelfs heel de wereld liefde, licht en leven. Hier schittert al door wat men later in het evangelie zal opschrijven over Jezus. Om zijn vroomheid is hij verhoord. Hoewel hij Gods zoon was, heeft hij in de school van het lijden gehoorzaamheid geleerd. Hij werd voor allen die hem gehoorzamen oorzaak van eeuwig heil. Gehoorzaamheid. Dat is bij iedere stap die je zet, je afvragen of die past in het plan dat God met jou heeft. We kunnen alle gelijk van de wereld hebben en we kunnen het allemaal weten. Maar is het ook wat God wil? Past het in Gods droom? Natuurlijk, we moeten plannen maken en plannen. Maar pas op dat je Gods geest niet in de weg zit. Je moet je steeds afvragen of elke stap die je zet je inderdaad een stap dichter bij God, bij je naaste en bij jezelf brengt, of je er juist van afleidt. Er is nog iets met die gehoorzaamheid. Wij zijn er vies van. Maar Jozef en Maria leren ons de vreugde van de gehoorzaamheid. Zij doen trouw wat God van hen vraagt, hoe moeilijk ook soms. Want je koest moeten houden omdat je een geheim met je meedraagt en geen plaats voor je in de herberg en je kind ter wereld moeten brengen in een afgedankte stal bij de beesten af, vluchten naar Egypte en als je eindelijk weer naar huis mag, dan toch weer de wijk moeten nemen omdat men je naar het leven staat, je kind kwijtraken bij een bedevaart en dan ook nog op het eerste oor stank voor dank krijgen als je hem eenmaal terugvindt in de hemel. Dat is een mooie, blijde boodschap. Maar zij doen het. En zij houden vol, Maria en Jozef. Alleen al de tocht naar Jeruzalem om Jezus op te dragen getuigt van hun trouwe gehoorzaamheid, omdat de wet dat nu eenmaal vraagt. Elke eerstgeborene wordt God toegewijd, want alle leven komt van God en is van God. Van hem ontvang je het. Vanzelfsprekend voor Maria en Jozef. Maar is het dan ook geen vreugde dat je daaraan mag beantwoorden, dat je mag gehoorzamen? Maria zei, mij geschieden naar uw woord. Jozef zei niets, maar zijn daden laten zijn gehoorzaamheid zien. En ze gaan er allebei niet onder gebukt, maar hun gehoorzaamheid leidt tot diepe vreugde. De vreugde van de gehoorzaamheid. Hun tocht naar Jeruzalem en alle andere gebeurtenissen rond Jezus, het is eigenlijk niets anders dan een voortzetting van Maria's jawoord tot God en van Jozefs trouwe gehoorzaamheid. Gelukkig die Gods woord horen en die het koesteren en onderhouden. O nee, hier wordt geen vreugde ingeperkt of vrijheid afgenomen. Het gehoorzamen aan Gods woord, het je gedragen weten door Gods wil, maakt een mens blij, zelfs voor eeuwig. Sint Jozef, u gehoorzaamde aan wat God vroeg, in alle omstandigheden van het leven. U liet zich niet meeslepen of afleiden, maar gaf God de kans uw hart te verwarmen. Zou de kilte van onze tijd en dat er zo weinig echte levensvreugde is ook niet te maken hebben met ongehoorzaamheid, met gebrek aan normbesef, aan de verduistering van Gods wet? Help ons, Sint Jozef, de vreugde van de wet, de vrede van de trouwe gehoorzaamheid aan Gods woord terug te vinden, om evenwichtig en onvermoeibaar naar uw voorbeeld onze wegen, dat zijn Gods wegen, te kunnen vervolgen. Heilige Jozef, bid voor ons. Amen.